In deze video toon ik hoe je dit krukje kan omhaken. Het is een krukje van IKEA met acrylgaren omhaakt. Eerst en vooral haak je dus de cirkel van het zitvlak. Die spant mooi rond het krukje. Met een knoop kan je het er rond vastbinden. Wanneer dat klaar was, heb ik de poten ook omwonden met het garen. En dat deed ik tot hier ongeveer, zodanig dat er nog opening is om de hoes rond te krijgen. Het stoeltje bestaat uit 3 grote onderdelen. Het zitvlak en dan de poten die uit 2 delen bestaan. Eerst en vooral gaan we dus een cirkel haken om het zitvlak mee te bedekken. Ik haak hiervoor met een enkele draad acryldraad en een haaknaald 4,5 mm. Eerst maak je de hoes. De hoes klemt rond het zitvlak. Ik heb er op het einde nog dit touwtje in geweven om het vast te maken. Zo kan je het met een knoopje vastmaken en dan kan je het hieronder een beetje wegstoppen. Het is niet echt nodig, want je zal zien dat de hoes zonder eigenlijk ook al er mooi rond klemt. Dat is dus de hoes, de bovenkant en de onderkant. En op deze manier klemt de hoes wel voldoende rond het zitvlak, maar je kan dit er dus nog eventueel in weven om het wat strakker te maken. Deze instructie bestaat uit 3 delen. In het eerste deel haken we tot en met deze toer, dit eerste toer van dit kleur. In de tweede video haken we tot en met dit raster. En vanaf de derde video haken we vanaf hier tot het eind. De eerste toer is een toer van 12 vasten in de magische cirkel. De magische cirkel maak je op deze manier. Je maakt een lus die je vasthoudt tussen duim en wijsvinger. En je zet die lus vast met een halve vaste of met een losse. En zo komt je cirkel niet meer los. Je maakt nu 12 vasten. 1, 2, 10 en dan kan je je cirkel al een beetje aanspannen. 11 en de laatste is 12. Deze draad kan je al afknippen. En je sluit nu je cirkel in de eerste vaste. Op deze manier met een halve vaste en je hecht meteen die nieuwe kleur aan. Tweede toer zijn deze rode. Dit zijn telkens clusters van 4 stokjes. Tussen die cluster heb je 3 lossen. En je slaat telkens 1 steek over. De eerste clusters begin je met 3 lossen. 1, 2, 3. En daarna 3 stokjes die je niet helemaal afwerkt. Dus 1 stokje en dan houd je 2 lussen op je naald. Het tweede stokje die je niet helemaal afwerkt en het derde. Dat zijn er 4 lussen op je naald. Dan trek je nog het draad erdoor, dat is een cluster. En elke cluster wissel je af met 3 lossen. 1, 2, 3.
Ondertussen kan je nu ook al de cirkel aanspannen. En de opzetdraden kan je telkens in dit projectje gewoon afbinden. Dan hoef je geen draadjes weg te stoppen. Die zitten toch aan de binnenkant en die zie je niet. En deze kan je ook nog even afbinden, misschien met de witte. Die kan je afknippen gewoon. Hoef je geen draadjes weg te werken. Dus we hebben 3 losse gedaan. Nu sla je 1 steek over. Dus deze sla je over en maak je een cluster van 4 stokjes. Dus je draad om je naald, 1 steek overslaan en je maakt een eerste stokje die je dus niet afwerkt. 1, 2, 3 en 4. En dan haal je je haaknaald door de lussen op, je draad door de lussen op je haaknaald. Opnieuw maak je nu 3 lossen, 2, 3. Je slaat deze steek over en je gaat meteen naar de tweede. En je maakt weer een cluster. 1, 2, 3 en 4. Drie lossen, 2, 3, cluster, 1 steek overslaan, een cluster, 1, 2, 3 en 4. 3 lossen, steek overslaan, een cluster, 3 lossen en de laatste cluster. Dan doe je weer 3 lossen. En dan heb je dus inderdaad nog 1 steek over. En dan sluit je de toer. En die derde losse van het begin, die steek je naald dus onder de 2 lusjes van de losse. Deze draad kan je afknippen. En je hecht meteen tijdens de halve vaste, hecht je meteen het nieuwe kleur aan. En nu ben je dus klaar voor de volgende toer. De volgende toer bestaat telkens uit 2 vasten rond de 3 lossenboog en een dubbel stokje die je vastmaakt in de eerste toer. Je begint met 1 losse en je maakt vaste in de bovenkant van de eerste cluster. 1 vaste. En dan doe je nog 2 vasten rond de lossen. 2. En een dubbel stokje in deze steek die je net hebt overgelaten. Maar nu moet je even opletten dat je dus je werk wat plooit, zodanig je maakt het dubbel stokje, maar je zorgt dat je naald er langs deze kant uitkomt. Dus je plooit je werk wat dubbel en zo maak je het dubbel stokje af.
Daarna maak je hier rond nog 2 vasten. 1, 2 en een vaste in de bovenkant van de cluster. Zo moet het er dan uitzien. Aan de achterzijde kan je deze 2 alweer afbinden. Zo ga je dan verder. Dus nu maak je weer 2 vasten rond de lossen. 1, 2 en een dubbelstokje, dus 2 maal je naald, je draad rond je naald, een dubbelstokje. Hier steek je naald in deze steek die je overliet en dan plooi je je werk samen zodanig dat je naald er zo uitkomt. En dan maak je gewoon je dubbelstokje af. Twee vasten rond de lossenketting en een vaste in de bovenkant van de cluster. En zo ga je verder. Dus 2 vasten, een dubbel stokje, twee vasten, nog 1 aan de bovenkant, 2 vasten, een dubbel stokje, twee vasten, en dan nog aan de bovenkant van de cluster. Opnieuw 2 vasten, dat dubbel stokje, twee vasten en dan nog een vaste in de bovenkant. Hier nog 2 vasten. Het laatste dubbel stokje. En dan om te sluiten, hier deed je al een vaste in de bovenkant. Moet je nu dus nog 2 vasten doen rond de lossen. En dan sluit je in de eerste. De draad mag afgeknipt worden. En hecht je meteen het nieuwe kleur aan. En zo ben je klaar voor de volgende toer. Dat is het resultaat van de eerste 3 toeren. In de volgende toer zijn het gewoon enkel maar vasten. Je maakt telkens 5 vasten. In de 6e vaste doe je een meerdering. Dus je begint met 1 losse. En je maakt in dezelfde reeds 1 vaste. Dus dat is je eerste vaste. 1, 2, 3, 4, 5. Dan doe je een meerdering, dus 2 vasten in de volgende. Zo ga je dus voort tot het einde. Eerst kan je al afbinden.
En dan doe je dus weer 5 vasten. Vijf vasten, gevolgd door een meerdering, dus 2 vasten in de zesde. Opnieuw 5 vasten. En een meerdering tot het einde dus. En dan in de voorlaatste nog 1 vaste en de laatste 2 vasten. En je sluit in de eerste met een halve vaste, maar je maakt, je knipt af en je hecht meteen je nieuwe kleur aan. Nu sta je klaar voor de volgende toer. In de volgende toer zijn boogjes van vaste, 2 steken overslaan, 2 lossen. En straks ga je rond dat boogje dan verder haken. Dus je maakt 1 losse, een vaste in dezelfde steek, 2 lossen. En dan sla je 2 over en in de volgende maak je een vaste. 2 lossen, 1, 2 overslaan en in de derde vaste, zo tot het einde. Ik kan alweer afbinden. En zo ga je verder tot het eind. 1, 2, 2 overslaan, 1, 2, 2 overslaan, 1, 2 en zo verder. De laatste vaste, dan maak je nog 2 lossen. Je slaat weer 2 steken over en je sluit in de eerste, maar je sluit wel deze keer met hetzelfde kleur. Dit kleur kan je wel al afknippen. De volgende toer zijn stokjes rond deze lossenboog. Je gaat met een halve vaste naar de eerste boog. En bij die halve vaste hecht je het nieuwe kleur aan. Of een losse, zoals je wil. 4 stokjes per boog. Het eerste stokje zijn 3 lossen. 2, 3. En vanaf hier haken je dus nog 3 stokjes in deze boog. Dat kan je ook alweer afbinden. En nu haak je verder 4 stokjes per boog. Dus 1, 2, 3 en 4. Dus niks ertussen.
Dus je gaat gewoon zo verder tot het eind. Tot het eind per boogje 4 stokjes. In het laatste boogje haak je dus nog 4 stokjes. Je hecht aan, je sluit de toer in de derde losse van het begin. En je hecht meteen ook het nieuwe kleur aan. En dan ben je klaar voor de volgende toer. De volgende toer is deze toer. Dat zijn 7 vasten gevolgd door een meerdering. Dus je begint met een losse. Een losse. En je haakt een vaste in de eerste meteen. Dat was 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en een meerdering, dus 2 vasten in de volgende. In de 8e haak je 2 vasten. Dit kan je weer afbinden. In deze toer haak je dus gewoon 7 vasten gevolgd door een meerdering. Je eindigt je toer 6, 7 met een meerdering. En je hecht aan in de eerste steek met dezelfde kleur.